Wel, hallo. Ik wil jullie vandaag een beetje een kleine video maken van onze peperschoten. Je weet niet dat laatst wie van de ei gehabt, jalapenos. En nu vandaag wil ik jullie wijzen wat we nog gaan doen. Wat ik dan doe is, als ik een grote glas op een dash gaan naar een kleine glas met peperschoten. Dan neem ik zo'n liquidora, zo'n blender, zo'n stit. Dan doe ik de peperschoten hier zo neer. Ik wil hem eens dat zeggen gaan, du hast het staat. En dan werden we de fijn maken, dan hebben we salsa. Weet je, dan doen we dat in zo'n ding is dit nemen. En er staat ketchup, doen we dat hier nemen. Dan gaan we pakken gaan en gaan we hem alle een beetje overstritzen. Wat ik dan doe is, ik neem de peperschoten, weer het wel, ik kan het zoetig de baan laten. En weer het te sterk is, dan doe je de steiner, dat zoetig, dat alle eruit nemen. En dan doe je de jalmeren en de sippelen en dat je alles in nemen en dit is een liquidora. En dan maken we dat fijn. En dan doen we het in zo'n buddeltje neer. En dan gaan we het allemaal rijden. Dat neemt lang eens veel ruimte op als dit kon dan aan de kuma blijven. En dan wanneer de heer is voor gaan, dan doe je dat smaken, want dan een beetje meer zout, veel keer een beetje meer zout gaan. En wanneer dat eerlijk heeft, dan doe je een beetje van het zout, de troes neerjuiten. Hier is een naam, dat het een beetje zupje wordt. Maar dat kost zeer veel. En dan, dat heeft eerlijk te maken, dat blijft lang goed in je e-shop. Zodat jij dat lang gaan, voor maanden door hem zo. En we gaan, dat is wat ik van jou wel. Dankzij, goeie wezen. Oké, dat wil maar zijn voor het schaf. Ik wil het nog eenmaal wijzen. Ik ga hier nu al fijn peperschoten nemen. Ik ga de steiner de baan gelaten. Ik leg dat allemaal een beetje heet. En dan neem ik een glasje hier. Ik wil van dit juice. Een beetje neerjuiten, dat het een beetje zoft heeft. Zo, niet te veel. En dan gaan we dat eerst nog een beetje proeven. En dan wil maar zijn de toedaken. Dat weer. Oh, we gaan hier niet zeggen dat 4. Dat is een beetje voor, die wil niet opstart wordt. Ik heb dat een beetje te vol gepakt, waarom niet meer zijn. Oké. Ahí vamos. Woehoe! Oké, nu kijk je maar dat. Nu wordt het hier zo neerjuiten. Kijk je maar dat. Zij fijne salsa. Je darf niet goed zo fijn maken als je wil, maar ik leg er niet te schrakelijk veel, ik leg dat niet te waterig. Bij Amazon staat. En dan doen we dat aan dit botteltje neer en dan wordt het wezen door, dat wordt scharf. Zeer fijn. En nu kan je dat smaken en dan wordt het niet saltig genoeg is, dan doen we een beetje zout maken. Ik wil maar gewoon een hol een lepeltje te smaken. Oké, nu wordt het maar een klein smaken. Ik ga me hier een beetje een corn chips gebrood, een corn tortillas. Dat is eens fijn te broken. Maar ik moet een klein beetje zout maken. Ik ga maar groeven zout. Dan zit het niet zo lekker, zo schrakelijk zoutig. Maar als je dat kraakt, dan schiet het liggen. En dan moet je dat plus even nog eenmaal smaken. Dat is dit. Mira. Oh, maar voordat ja. We hebben tacos merken dat we dit gaan broken. Nu moet ik dat hier zo neer en dan gaan we het allemaal eens voornemen en stretchen dat alle vol. Schmeckt sehr schön, proef dat ook. Dankzij het einfach. Oké, nu kijk je mal, wo abgeriend dat zit. Eerst hadden we hier gläser chili en dit en kam en weet niet wat alles. Nu hebben we onze chips en onze chili. Nu willen we proeven dat. Nu kijk je mal dat. Luister du een beetje op. Oh, dat stretst over zoals we het pressure hebben. Kijk je mal dat. En weet je wat jullie zelfs eigenlijk de peperschoten hebben? Weil je plus een stukje gaan kijken. Ja, je krijgt zo. Je hebt de peperschoten en de jalmeren en de sippelen eruit. En een liquidora nemen, een beetje juice erbij eten, een beetje zout erbij. En dat je hier een beetje smaak doen en een beetje zout vult. Fertig. Ga je dat dit op een dash. En die jas hebben, zet je dit op met de taquitos en dan stritst je dat een beetje op. Woehoe! Zo handig. Minus wie maken dat, wie iemand zeer gerne eten merken. Die hat immer so stellen ja e-shop. Sehr handig. Nou, plan is voor de ruim af. Proef dat. Schmeckt muy bueno. Dankzij.